dat is totale onzin wat de technisch directeur Remy de Wit aan mij en aan de buitenwereld uitleidt. Het moment van de aankomende van de fjouwerieën, die om de fjouwerieën is, die gaat aan mij voorbij om een reden die ik voor mezelf gewoon net kan accepteren. En ik de beredenering die hij mij jouwt dat ik gewoon 0,0% kans heb op een medaille. En het teampursuit daarin meer kans jouwt, die is voor mij ja, onacceptabel. We hebben uiteindelijk gekeken naar het complete plaatje. Daarin was de teampursuit niet goed vertegenwoordigd. Dit ook op voordracht van de bondscoach. En dat heeft erin geresulteerd dat wij Marcel aanwijzen. En Tim staat dan op de laatste plek, dus valt er dan uit. Zonder mijn eigen ploeggenoot Marcel Bosker uit te vallen, want dat is totaal net aan de orde. Is het ik nog zo dat Marcel Bosker 2 jaar lang door bondscoach Rintje Ritsma totaal negeerd is. Marcel zet zich altijd wel in voor de ploegachtervolging. Maar wie zeker volgens Rintje Ritsma overbodig en nou niet is. Met kosten wat kosten. Dus een Olympisch droom voor mij moet kapot om wel diezelfde Marcel Bosker mij te nemen. En ja, dat steekt het meest. Aan de voorkant hebben we een proces met elkaar beschreven hoe we komen tot de uiteindelijke Olympische selectie. Daar horen aanwijsplaatsen bij om met name de teampursuit en de massstart goed in kaart te kunnen brengen. Als die ook daadwerkelijk een potentie hebben om te presteren, om medailles te halen, wel of niet. Dus wij kijken daar vrij zakelijk naar. Het feit dat het op deze manier gaat en dat de weging voor mij ten opzichte van de teampursuit die Lutsenwet totaal ja, subjectief is. Dat is totale onzin wat de technisch directeur Remy de Wit aan mij en aan de buitenwereld uitleidt. Dus dat is voor niemand te accepteren. En dat merk ik gewoon vooral aan de reacties die ik van het hele field krijg. Want ik voel wel de pijn van Tim. Niet zo erg denk ik als Tim zelf, laat dat ook voorop stellen. Maar ja, wij hebben wel een proces te volgen met elkaar. Ik baal gewoon ontzettend. Ik ben boos en verdrietig en alles bij elkaar. Maar uiteindelijk weet ik dat ik mij bij elkaar ga rapen en ik sterker terugkom.